5 minuten? Ja, natuurlijk. Ja. Zo goed gaan. En we hebben natuurlijk, jongens, het geweldige kampioenschap hebben aan jullie te danken. Maar natuurlijk ook nog aan 2 mensen die iedere week jullie geholpen hebben. Prachtige e-mails hebben geschreven. Wie zijn dat? De coaches! Jongens, willen jullie er 3, hè? Die zijn de lijst, maar er zijn er 3. Dan haak ik ook nog even in, want namens de ouders, want dat is zo, danken we de coaches. Ja. Dankjewel. Goed. Dank je. Ja, ik moet naar de plaats. Ik was al heel erg Kan je lekker de niet op ook gelijk met de Klootjes springen. Lekker slootje brengen.